Death is hardcore infused met metal eigenlijk. Ja, grotendeels geïnspireerd door trashbands zoals Slayer. Maar ook de hardcore metal bands zoals Hatebreed en ook veel meer de hardcore invloeden. En een beetje een combi daarvan, hard, ruig. Nou, wij hebben nog een andere band, Dylan en ik. En tijdens de coronacrisis, toen hadden we geen drummer. En toen wilden we toch spelen met z'n allen. En toen kwam het idee naar boven van Dylan en ik. Wij wilden altijd al een hardcore band starten. Dat leek ons leuk. Dus weet je wat, we kijken of we een drummer kunnen vinden. En dan gaan we daar gewoon eens een keertje mee kloten. Dat heeft heel lang geduurd, dat kloten. Totdat we zeiden van nou, we willen er toch wel wat mee gaan doen. En toen zijn we ook met de gitarist van Cleedus daar nog bij verder gegaan. En toen zijn we wat serieuzer met vocalisten aan de haal gegaan. Heel veel vocalisten namen het niet zo serieus. Eentje wel, maar dat werkte gewoon niet zo. En toen hebben we uiteindelijk begin 2024 hebben we Arend gevraagd. Want daarvan waren we onder de indruk van zijn Disdain shows. Dat is een andere band. En toen dat klikte. Dus, en toen is hij direct lyrics gaan schrijven voor de al bestaande muziek. En zo is dat gelopen. Toen kon het vrij snel allemaal. Ja. Deze muziek, First Love, of heb je het later ontdekt? Hoe is het bij jou begonnen? Nou, ik kom sowieso van een achtergrond van veel muziek. Ik heb ook heel veel naar hip-hop en dat soort dingen geluisterd. Muziek is sowieso altijd een groot deel geweest van mijn leven. Maar uiteindelijk kon ik mezelf gewoon het beste kwijt in dit genre. Ik kan er gewoon ongecensureerd hebben over dingen waar je normaal gesproken niet zo snel kwijt kan in bijvoorbeeld hip-hop of andere stijlen. En dat vind ik heel erg tof. En ook de energie die je meemaakt als je het speelt live in de zaal. Mensen gaan gewoon gek. Je haalt gewoon iets uit mensen wat je normaal gesproken niet zo snel ziet. En dat vind ik heel erg tof aan metal / hardcore / whatever metal genre je maar vet vindt. T-shirt van Hatebreed, een van je grote voorbeelden? In de hardcore hoek wel, ja. Ik luister zelf eigenlijk helemaal niet zoveel naar hardcore. Als ik al hardcore luister, dan is het Hatebreed. Ja, dan heb je vaak de discussie, is het metal, is het hardcore? Volgens de hardcore puristen is het geen hardcore. Volgens de metal puristen is het geen metal. En ik denk dat wij daar ook wel onder vallen als band zijn. Omdat we van beide heel veel pakken eigenlijk. We noemen onszelf hardcore of hardcore metal. Maar ja, wat zijn we? Dat zijn andere mensen om daar maar een stempel op te zetten. Wij zijn Death to Death en wij maken onze muziek. Het is vooral voor het gemak. Het bekt niet echt lekker. Ja, wij zitten in een hardcore band met metal invloeden en ook wel een beetje death metal. En Google noemt ons groove metal. Het zit er allemaal in. Het bekt gewoon lekker. En inderdaad, er zullen vast en zeker puristen zijn die zeggen nee, dat is het niet. Fair enough. Dat is prima. En dat was de kern van waaruit het is gekomen. Dus vandaar. En jouw muzikale achtergrond een beetje, hoe ben jij hierheen gegroeid, zeg maar, of toegekomen? Nou, ik heb vooral vroeger gewoon heel veel alleen op mijn slaapkamer basgitaar gespeeld. Veel met Rage Against the Machine en uiteindelijk ook meer metalcore bands. Zoals Every Time I Die. Sommige mensen zullen dat kennen, sommige mensen niet. Geperfectioneerd. En pas vrij laat ben ik begonnen met in band zitten. Toen met Dylan in Leeuwarden. Dat was in 2018 met Cleedus. En toen kwam de ervaring met bands een beetje. Dus dit was al veel later in mijn leven. Het is allemaal vrij laat voor mij begonnen. Dat is wel grappig, wel interessant. With fun. Ga je wel naar concerten toe van andere bands in dit genre of niet? Ja, vroeger ging ik heel veel naar concerten. Dan was ik echt om de maand was ik wel ergens te vinden. Tegenwoordig iets minder, maar dat heeft ook weer een positieve reden. Is omdat we zelf ook wel wat meer shows gaan spelen. Dat begint echt lekker te rollen. Dus ja, je hebt er ook niet altijd meer de tijd en energie voor. Ook als je werkt daarnaast. En andere dingen hebt die je ook leuk vindt. Dus dat wordt gewoon iets minder. Maar kies er voor zorgvuldig uit nog. Ja. Wat is het verhaal wat jullie vertellen? Textueel? Ja, het gaat echt over van alles. Het is voor mij vanuit teksten die ik schrijf is allemaal heel erg persoonlijk. Er zijn ook nummers waarvoor ik het juist opneem voor weer anderen. En er zijn ook nummers waar ik het gewoon heel erg heb over mijn eigen persoonlijke struggles en dat soort dingen. Dus een mix van alles. De scene, hoe leeft dat momenteel? Metal, hardcore is natuurlijk altijd
Dan gaat hij weer een tijdje en dan gaat het een beetje naar beneden. Weer boven. Waar zit de jeugd momenteel? Komt er veel jeugd op af? Is het tot de 20ers, de 30ers? Of? Er komt wel veel jeugd bij de hardcore shows. Dat zie je ook op Hardcore Vrijdag. Hardcore Vrijdag werd op een gegeven moment wat minder bezocht. En op een gegeven moment kwamen er steeds weer meer mensen. En het waren eigenlijk nieuwe mensen. Mensen van 15, 16, 17 die ook kwamen. Waar je ook ziet dat sommigen ook zelf een bandje zijn begonnen. Zoiets van, oh dat is vet, jullie doen dit, dat willen wij ook. En dat is heel vet om te zien dat je als band zelf andere kinderen eigenlijk inspireert om ook zelf wat te gaan doen. Maar je ziet het ook met andere hardcore bands die eigenlijk weer de grond uitkomen. Je hebt nu Lost Station bijvoorbeeld. Nou, die zijn best wel vers. Vroeger had je natuurlijk heel veel hardcore eigenlijk uit Friesland. Manu Amata, 13 Steps, Chelsea Smile. Zo had je best wel veel. En die zijn allemaal een beetje weg. En Manu Amata is dan boomripper geworden. Maar heel veel daarvan is eigenlijk weg. En heel veel nieuw komt er nu ook aan. En dat zie je dus ook bij de opkomsten bij Hardcore Vrijdag bijvoorbeeld aan het publiek. Het is heel jong publiek wat daar komt. En vol energie en ontdekkend wat ze eigenlijk willen. En ook weer underground shows nu. Bijvoorbeeld Build to Rise. Dat laatst is georganiseerd voor het eerst. Daar gaan ook meer edities van komen. Dat wordt door een goede maat van ons die ook in Pulsation zit, Sian, georganiseerd. En dat zijn echt underground hardcore wat avondjes, om het maar zo te zeggen. En het is allemaal in de popbunker. En dus ook, het is niet alleen meer Hardcore Vrijdag, wat ik echt altijd een heel leuk evenement vind. Zowel om te komen als om te spelen. Maar je ziet dus ook dat binnen Friesland heel veel hardcore shows worden georganiseerd. En dat zegt wel iets, want dat is niet in elke regio in Nederland zo. Sommige bands die ik spreek zeggen we leven echt op een eilandje, wij doen dit hier. Maar volgens mij zit het vooral in Friesland, Rotterdam en Zuid-Limburg. En daar zit het heel gecentreerd. Dus dat is wel vet. Ja. Rock, metal, heavy metal, hardcore, flikkert allemaal even op één hoop. In welke tijd had je geboren willen worden? Ja, ik had wel heel graag in de jaren 90 wat jonger willen zijn. Dus vanaf begin jaren 90 tot begin jaren 2000. De periode dat Rage Against the Machine nog groot was. Maar ook wel, ik had ook wel heel graag als 16, 17-jarige de nu metal periode mee willen maken. De System of a Down, Limp Bizkit. Ik snap dat het altijd wel wat controversiële bands zijn. Maar dat was wel een periode die ik graag had mee willen maken. En voor jou? Ja, voor mij ook wel een beetje richting de 90s. Ook wel laat 80s. En de opkomst van bijvoorbeeld Meshuggah en dat soort bands. En dat te zien overzien spelen in deathcore, zoals met Suicide Silence. Van 2000, tussen 2000 en 2010. Wat ik wel had kunnen meemaken, want ik ben in 2001 geboren. Maar mijn hoofd zat toen nog bij de andere muziekgenres, zoals de dubstep en dat soort dingen. Dus ik heb die hele tijd gemist. En ik ben ook best wel blij dat ik dat nu allemaal pas kan ontdekken en erin kan verdiepen. Ja, dat is voordeel van nu, hè? Je kan wel terugkijken. Ja, precies. Had jij een andere tijd, als je mocht? Ook wel een beetje hetzelfde eigenlijk. Jaren 90 wel graag willen meemaken. Ik heb het eigenlijk net niet meegemaakt. Ik kom net uit 97. Dus dan ben je net klaar met de blokken spelen in begin 2000. Wat Arend zegt, de deathcore en zo, dat heb ik dan wel weer heel erg meegekregen. Als 12-jarig jochie was ik daar helemaal into dat. 2008 en zo. Dus dat was wel heel vet. Maar ja, de jaren 90 had ik toch iets wel meer willen meemaken. En na 2010 heb ik eigenlijk ook al meegemaakt. En voor de jaren 90, is er natuurlijk ook heel veel vets gebeurd. Maar ik denk dat de jaren 90 daarvoor wel eruit springen. Een rare tijd als wij dat nu terugkijken naartoe. En als ik het hoor van mensen die toen jong waren. Nou. What rock. Rock and roll, man. Hell ja. Hoe is de community op internet? Hoe werkt dat tegenwoordig? Is dit toch veel popbunker naar concerten gaan en elkaar kennen? Of speelt internet, social media met deze muziek ook toch wel een grote rol? What's going on? Social media betekent best wel veel, want onze reach zit voornamelijk ook op social media. Zeker op Instagram, daar hebben we bijvoorbeeld geen Facebook. En misschien heeft dat ook iets te maken met waardoor er wat meer jongere mensen op ons afkomen. Ik weet dat niet, misschien is dat een relatie.
Maar want tegenwoordig, dat is de welbekende uitspraak. Als je tegenwoordig in een band zit, dan moet je ook content creator en social media expert zijn tegelijkertijd. Maar ja, het is, je kunt zeggen helaas, maar het is nou eenmaal zo. Je moet het wel zijn om direct in die korte spanningsboog van mensen te verkopen. En dus ja, dit is wel belangrijk. Maar heb je contact met liefhebbers van over de hele wereld? Ja. Of is het toch ook wel weer uiteindelijk Friesland, Nederland of zo? Nee, ik sta zelf persoonlijk wel in contact met wat lui uit Utrecht en ook wel richting Limburg. Waar ik wel gewoon persoonlijke gesprekken mee heb en die ons ook vet vinden en vice versa natuurlijk. Hier en daar na een showtje komt wel eens iemand naar je toe met inderdaad een kaartje of een sticker of zo. Maar het makkelijkste is inderdaad gewoon via social media. Maar is het zo internationaal als het lijkt? Of ga je op internet toch ook wel weer local, de Nederlandse, veel verder? Nou, nee, want we hebben ook, regelmatig krijgen wij best wel chille berichten uit Zuidoost-Azië en de Filipijnen. Daar zitten blijkbaar mensen, ook als je kijkt op Spotify for Artists, dan zitten daar veel luisteraars. Dat is best wel grappig. Dus daar zit een D2D plekje of zo. Dus het is wel internationaal. Het is natuurlijk nog allemaal niet zo, laten we heel eerlijk zijn, het stelt ook nog niet zo heel erg veel voor. Maar als er internationale feedback vaak is, dan komt het uit die hoek van de wereld. Dat is wel leuk. Zeker. Platenopnames, het album, 22 minuten. Bijna een record, hè, zo kort. Nou, dat zou je nog verrassen hoor. Even over het album, hoe is die ontstaan? We gaan straks over de EP praten, want die komt nog uit. Maar even het album zeggen. Nou, wat Olaf eerder al zei, Dylan en Olaf en Jim, die waren al een tijd bezig. Jim was onze drummer. En dat is net, Olaf zag wat ik deed voor mijn bandje uit Groningen, Disdain. Die vond wel vet wat ik live deed en de energie die ik bracht. Toen heeft een van jullie mij de nummers opgestuurd. Ik weet niet meer precies hoe. Ja, de demootjes opgestuurd zonder tekst. Daar heb ik ongeveer 2 à 3 maanden voor gekregen. Maar Voor mij zoals kort. Wij deden mee met de Kleine Prijs van Friesland. En we hadden dat al gepland staan. En best wel kort van tevoren. Volgens mij een maand of 1,5 maand van tevoren. Toen waren ze van, hey Arend, kom je bij onze band? We hebben trouwens wel shows. Dat album dat gaan we opnemen. De muziek staat al. Je moet dan vooral alle teksten schrijven. Maar we hebben die shows, dus moeten teksten komen. Juist. Jij hebt veel meer de tekst of tijd voor die teksten en zo gehad. ja, ik was zo hyped. Ik bedoel, ik kwam al naar shows van hun met Cletus. Dat ik gewoon echt dacht, ja, dit is gewoon vet. Dit ligt mij gewoon enorm. Dus in een soort rare manier was ik ook wel fan, weet je wel. En dan krijg je ineens het belletje of je bij een hardcore band wil zitten. Wat ik sowieso al tof vond. Dus ik heb gewoon een keihard mijn best gedaan en aan de weg getimmerd om die tekst af te krijgen. En natuurlijk met wat feedback heen en weer van misschien kun je dit veranderen of zus en zo doen. Maar dat is vrij snel gegaan allemaal. En, ik ben er wel blij mee. Sil staat online. Hoe recent is die trouwens? Bedoel je... Resort. Oh ja, die. Want we hadden ook nog in februari een singeltje inderdaad. Top Dog. Maar de recente, klopt, dat was 10 oktober. Ja, en die is inderdaad recentelijk uitgekomen. En dat is het warmmakertje voor de rest van de EP, om het dan maar zo te zeggen. What's the story of that song? Het gaat er over hoe in de scene en voor best wel veel mensen is dit ook wel een hele veilige plek, weet je wel, om naar shows te gaan, metal shows te gaan. Omdat ze zich of niet gehoord of alternatief voelen, zeg maar, voor de meeste mensen. En dat daar toch ook wel hele nare dingen kunnen gebeuren. Zoals bands die misbruik maken van hun fans, weet je wel, achter de schermen of juist in de zaal. Dat er weer eens wat gebeurt. Dat er weer eens iemand gewoon wordt aangeraakt zonder consent en dat soort dingen. Terwijl, dat breekt gewoon een beetje mijn hart in een scene waar daar veel mensen voor aan het opkomen zijn. Dat het alsnog gebeurt, weet je wel. Er zitten nog steeds gewoon viezerikken tussen. En dit is een soort van call-out daar naartoe van, weet je, we zien wel wat er gebeurt. En er moet gewoon wat aan gedaan worden. En ik dacht best wat ik nu kan doen is er gewoon een nummer over schrijven. En ja. Oké. EP. What's the story of the EP? Hoe heb je dit erop gepakt? De EP is muzikaal vooral door mij geschreven. Ik denk wel 85% van de muziek is door mij geschreven. Natuurlijk wel met heel veel feedback vanuit de band constant. Ik schrijf er een riffje, ik stuur het op. Hey, wat vinden jullie hiervan? Oh ja, het is vet, gooi maar op de stapel. En op een gegeven moment heb je van alles. En ben je al dingen aan elkaar aan het plakken. Zit je weer vast. En dan, Olaf, wat vind jij ervan? Oh, als we nou dit riffje toevoegen. En komt Olaf's input. En zo zijn we eigenlijk bezig bouwen. Wat eigenlijk anders is gegaan dan het album. Want het album was gewoon, Olaf schrijft een nummer. Dylan schrijft een nummer.
Arend die kreeg eventjes de tijd om wat teksten toe te voegen. De EP is meer geworden dan eigenlijk de insteek was. We hadden zoiets van, nou laten we een dubbel single of iets dergelijks doen. Maar dat schrijfproces, dat ging zo vloeiend dat het gewoon een EP'tje is geworden. En ten opzichte van het album, wat je nu ook merkt, of tenminste wat wij heel erg gemerkt hebben, is dat Arend er direct bij was vanaf het begin. Dus ik ben riffs aan het schrijven en ik zeg, oh hier is het wel vet als die tekst zit. Arend zegt, oké, nou dan is deze tekst hier wel vet. Oh, maar kunnen we het dan wat langer doen? Ja, nee, tuurlijk. Of kan het dan wat korter, want dan komt het beter uit. En zo ben je veel meer samen de muziek aan het maken. En ik denk ook wel dat je dat kan terughoren, de stap die we gemaakt hebben vanuit het album naar de EP toe. Dat het meer een geheel is. Dat niet de tekst en de zang erop geplakt is. En het samengevoegde riffjes zijn, maar dat het daadwerkelijk over nagedacht is. En dat het een gezamenlijk proces is geweest. Juist. Heb je dat gezamenlijk opgenomen? Ik bedoel, uiteindelijk in de studio? Of is dat wel weer bij elkaar geproduceerd? Ja, het is eigenlijk op allemaal verschillende plekken opgenomen. Alles is in lagen opgenomen, per stuk eigenlijk. We hebben van tevoren wel een goede pre-pro gemaakt, heel duidelijk. Dit is de structuur, dit zijn de riffs. Ik heb alle opnames gedaan voor iedereen. En ik heb eerst de drums opgenomen, allemaal los. En daarna hebben we de bas opgenomen, allemaal los. Daarna de gitaar, allemaal los. En daarna de vocals, allemaal los. Nou, dat hebben we dan allemaal bij elkaar geplakt en opgestuurd naar Mendel. Die heeft het allemaal gemixt en gemasterd voor ons. En zo is het een beetje tot stand gekomen. Ja. Die sounds, spiegelen je dan aan een album die je al kent? Of hebben jullie met z'n allen alle sound eigenlijk neergezet? Want je moet toch wel weten wat je wil en je moet er een geheel van maken. Ja, nee, zeker. Er is zeker inspiratie uit andere bands. Nails, Livesick, Rotten Sound. Op het moment dat wij de boel hebben opgenomen, was eigenlijk bij Top Dog al die single in februari. Toen zeiden we al tegen Mendel, die toen voor het eerst onze dingen ging mixen. Met een rauw randje. En rauw is natuurlijk best wel subjectief, maar dit zijn onze voorbeelden. Maak het zwaar, maak het log, maar maak het ook eigen. En dat heeft hij nu wel gedaan. We hebben wel het gevoel. We zijn nu wel van mening dat we een eigen geluid hebben. En daar zijn we echt heel erg trots op. Het is echt het is nu echt iets van onszelf. In plaats van we proberen iets of misschien een imitatie. Nee, dit is wel echt onze sound nu. Ja, en hoe dat ook gewoon zo is gegaan, vind ik heel erg vet. We hebben er ook niet per se heel erg... We hebben niet echt momenten gehad of zo tijdens het opnemen van... het moet meer als dit klinken of meer als deze band klinken. En uiteindelijk is daar dus echt iets heel moois uitgekomen, vind ik. Wanneer komt hij uit officieel? Hoe wordt hij gepresenteerd? Verder nog plannen? Even de praktische kant, zeg maar. Hij komt 24 oktober uit, ik geloos om 12 uur. Ja, om 12 uur 's nachts. Ja. Direct de dag kan je meepakken op Spotify en op andere streamingplatforms. De dag daarna hebben we dus een release show op Fight Fest in de Neushoorn. So be there or be square. En zo verder. Ja, Fight Fest, dat is een nu terugkerend festival in Neushoorn. Eigenlijk is Fight Fest een Tsjechisch festival. Daar hebben we afgelopen zomer ook gespeeld. Dat was ontzettend leuk, dus nogmaals bedankt Hendrik daarvoor. Ik denk dat het 2 jaar geleden was de eerste editie. En het jaar daarop was de tweede editie. Dus het is een soort van verbond tussen Friesland en Tsjechië. Echt heel erg leuk. En wij spelen binnenkort dus weer op de Friese editie. En dan aankomende zomer is weer de Tsjechische editie in... wat is het? De bergen van in de Feithoef. Heuvels. Ja. Oké, guys. Willen jullie verder nog wat kwijt? Shout-out naar Pulsation. Shout-out naar PlayStation. Shout-out naar Sian. Jim, onze drummer. Pieter. Hey, en kom kijken bij de release show. Want dan gaan we onze nummers allemaal voor het eerst spelen. En we hopen jullie voor het podium te zien staan. Dankjewel, jongens. Yes.
I will stay still. You build your empire on the backs you kill. No more silence, no more fear. I'm the voice that